Een aantal verdiepingen onder de verpleegafdeling ligt het operatiecomplex. De natuurlijke habitat van Louis. Verpleegkundige op de interventiecardiologie. Hij leeft voor het hart. Ik ben nu al 8 jaar bij cardiologie. En vanaf de tijd dat ik student was, vond ik cardiologie al best wel leuk. Je hebt altijd zo'n gevoel als je heel goed bent in iets, dat je denkt van oké, hier moet ik iets mee doen. Dus ja, toen ik 30 was, heb ik bedacht van oké, ik ga een tatoeage zetten en het gaat over de cardiologie zijn. Dus uiteindelijk is dit hem geworden. Een heel flauwe grap wat ik meestal gebruik bij patiënten die heel zenuwachtig zijn. Van, je kan mijn hart zien kloppen, kijk eens. En dan doe ik, het is best wel flauw, I know, maar ik heb het wel eens gebruikt. En mijn collega's die lachen me altijd uit, dus het werkt wel. Hallo mevrouw. Hallo. Hoi Anna. Hey. Ik had u al gebeld, maar ik ben Louis. Hallo, ben je net? Ja, hoi. Hallo. Mag ik even aan de pols voelen? Mij wel. Want u weet dat we via de pols gaan, hè? Dat weet ik ook niet. Nou, dat ga ik nu vertellen. Dus het beste om uit te leggen op mijn arm gelijk, want dan ziet u het gelijk. Maar we komen dus aan met de katheter hier eigenlijk ongeveer. En dan om je hart heen zijn er allerlei bloedvaatjes. Ja, ja. En we denken dat één van die bloedvaatjes afgesloten is. Oké. Okay. Vindt u duidelijk met... Ja. Gelukkig. Okay. Gelukkig. Als u vragen heeft straks, stel ze maar, ja? Ja, ik stel ze wel, hoor. Oké. Zo, daar gaan we. De patiënt van Louise is heel gespannen. Ze is opgenomen met pijn aan haar borst. Het vermoeden bestaat dat een van de bloedvaten bij haar hart verstopt is. Dat kan een hartaanval veroorzaken. De enige manier om dat te achterhalen is met een kijkoperatie. Zo, tussen de benen krijgt u een kussen. Ja, dat is fijn. Prima. Ik denk dat ik wel veel met u ga lachen vandaag. Want... Nou, gelukkig. Het kan best wel cliché klinken, maar zoals mevrouw die ik nu kan helpen omdat ze heel gespannen is. Ik weet zeker dat ze straks gewoon lachend de deur uitgaat. Als je duidelijk kan uitleggen wat je doet en hoe je het doet en wat ze kunnen verwachten, kan dat helpen. Ja? Dan gaat het. Jawel. Zeker? Okay. Komt goed. Nogmaals, je bent in goede handen. Okay. Ja, ik ga lief doen vandaag. Kijk eens, mevrouw. Ik ga achter zo'n scherm staan. Het is niet omdat ik bang voor u ben, hoor. Maar het is meer ter bescherming voor mezelf, ja? Omdat we röntgenstraling gebruiken. Ja? Dat is heftig, hè? Mevrouw, ik heb goed nieuws. Het is gewoon allemaal normaal. Oh, gelukkig. Ja, hè? Wel. Goed nieuws, hè? Zo, zeker. Ja, dan gaan we je nu eens stoel helpen, ja? Ik pak een extra kussen voor je, ja? Kom goed. Maar ik moet wel zeggen, ik ben wel blij dat ik u weer zie lachen. En ik ben blij dat alles goed is. Zeker. Bedankt voor de goede zorg. Zeker, maar daarom doe ik het ook. En dat vind ik ook leuk. Bye. Om te zien hoe u van dat moment toen u wat gespannen bent, dat nu... Gewoon blij en... Zeker. Ja? Komt goed. Ja?